Hoi, mijn naam is Sandra en ik studeer aan de Radboud Universiteit. Ik heb eerst een bachelor politicologie gedaan en daarna ben ik ook begonnen met een bachelor rechten. Ik woon op mezelf. Ik zal het even laten zien. Ik heb een keukentje, ik heb een woongedeelte en ik heb een hondje. Dit is Nicky. Ik ga vanochtend eventjes naar de bibliotheek, want ik ga even verder werken aan mijn scriptie. Daarna ga ik een hoorcollege terugkijken. En tot slot ga ik vanmiddag nog even langs mijn werk. Ik moet namelijk nog een opdracht afmaken. En ja, daar ga ik ook nog even naartoe. Zoals jullie misschien opvalt, ik woon op de campus. Daar zit mijn appartementje. Dus echt super easy. Ik kan gewoon lekker overal snel naartoe fietsen. Dat is dus de Radboud Universiteit en dat is de Universiteitsbibliotheek. En dan om de hoek ligt de faculteit van rechtsgeleerdheid, waar ik dus nu naartoe ga fietsen om mezelf voor te bereiden. Zo, we zijn op de faculteit en hier is de bibliotheek van rechtsgeleerdheid. Ik ga even naar binnen. Zo, ik ben even op zoek naar wat literatuur die ik nodig ga hebben voor mijn scriptie. En ik ben op zoek naar NL 07. En het handige van de bibliotheek is dat je dus heel makkelijk per code kan zien. En NL 072. En ik heb het boek nodig uit 2014. Hier staat een artikel in wat ik nodig ga hebben voor mijn scriptie. Zo, ik zit even met een studiegenootje koffie te drinken. En het is misschien ook wel een leuk moment om te vertellen wat wij nou eigenlijk zo leuk vinden aan het studeren van rechten. Astrid. Nou ja, wat ik leuk vind, ik denk dat voor mij het meeste uitspringt dat het echt dingen zijn die je in het dagelijks leven tegenkomt. Veel van wat je leert herken je, dus je ziet het bij je moeder die een baan heeft, je ziet het bij je vrienden die een huis huren. Ja, er zijn gewoon heel veel dingen die met het recht te maken hebben. Nou ja, en ik vond het dus ook gewoon helemaal niet zo droog en zo saai. Juist door die voorbeelden die je heel erg herkent uit de praktijk. En de docenten weten het ook altijd super leuk te brengen. Ja, veel wel. Niet alle, maar wel veel. Ja, maar dat hou je altijd. Zo, ik ben klaar in de bibliotheek. Nu ga ik me voorbereiden op mijn hoorcollege. En daarna ga ik het hoorcollege kijken. Dus dan weten jullie ook een beetje hoe dat digitale systeem eruit ziet. Zo, ik ben er klaar voor, dus ik ga jullie even laten zien hoe het er allemaal uitziet aan deze kant. Ik log in op Brightspace, dat is het systeem van de Radboud Universiteit. En dan zie ik hier de opgaven die ik moet gaan maken. En daar worden dan allerlei dingen in behandeld die goed zijn om te weten voordat ik het hoorcollege ga bekijken. De studie zit er weer op voor vandaag. Ik ga nu nog even wat eten scoren en dan door naar mijn werk. Want mijn baas vroeg ook of ik nog even een opdracht kon afmaken vandaag. Ik moet namelijk nog even wat updaten aan een flyer. Dus daar ga ik nu even heen. Op de campus ligt eigenlijk alles super dicht bij elkaar. En daar raak je best wel snel gewend aan. Dat je gewoon even tijdens de colleges, tussen de colleges door, eventjes langs de refter kunt om even wat eten te halen. Soms ga ik ook naar de Spar, die is hier. Daar kun je echt allerlei dingen halen. Warme broodjes, snoep, chips. Eigenlijk ook alle basisboodschappen die ik nodig heb voor een avondmaaltijd. Dus toch is alles lekker dichtbij. Zelf vind ik het wel goed te doen om werk en studie te combineren. Ik heb een bijbaantje op de Unie en daar verdien ik dus eigenlijk wel genoeg mee om mijn boodschappen in ieder geval te betalen. En ik vind het ook echt heel leuk om te doen, mijn werk. Ook wat ik fijn vind is dat in de studietijd, zeg maar, als je echt tentamens hebt, dat er dan echt best wel flexibel wordt gekeken van oké, deze week komt het gewoon niet zo goed uit. Misschien kun je deze week dan iets minder werken. Dus ze denken ook echt wel met je mee. Dus dat is echt wel heel fijn aan werken op de universiteit. Zo, het studeren en het werken zit erop. Het is tijd voor wat ontspanning. En ik heb afgesproken met een vriendin in de stad om even te gaan wandelen. Dus daar ga ik nu naartoe. Als ik ga wandelen kan ik Nicky natuurlijk niet vergeten. Dus die gaat gezellig mee. Hey Nicky! En na een korte fietstocht ben ik aangekomen bij mijn vriendin Roos. Wij gaan lekker samen even wandelen door de stad. Wat
Wat ik wel tof vind aan het studentenleven, en als ik dan ook kijk naar mijn dagen, ik ben best wel veel gewoon vrij aan het indelen wat ik ga doen. Ik heb bijvoorbeeld een paar vaste colleges in de week, een hoorcollege, een werkcollege. Die bereid ik natuurlijk voor. Maar daarnaast kun je er gewoon heel erg voor kiezen om actief te worden bij allerlei studentenorganisaties. Denk bijvoorbeeld aan een studievereniging, aan een studentenvereniging. En het is echt heel leuk om juist mensen te ontmoeten daar. Ik ben wel heel erg blij dat ik altijd veel naast mijn studie heb gedaan. En daar ook veel van heb kunnen leren. Misschien ook wel leuk om te vertellen hoe Roos en ik elkaar hebben leren kennen. We hebben samen hetzelfde vak gevolgd, Community Outreach Project. Nou, Roos studeerde biologie. En we gingen dat vak volgen om een project in het buitenland te doen. Om daar ICT-les te geven in een ontwikkelingsland. En we zijn dus samen naar Zambia geweest, 3 weken lang. Hebben we echt barre omstandigheden doorstaan. Door dat vak hebben we elkaar leren kennen. We zouden elkaar anders nooit zijn tegengekomen. En nu zijn we nog steeds vriendinnen. Dus door af en toe een keertje over de brug te kijken, hoe ga je dit mooi zeggen, kom je wel op hele leuke plekken terecht en leer je hele leuke mensen kennen.